Kopstukken, het programma waarin we mensen portretteren die in Maastricht wonen, werken en recreëren. We maken kennis met hun leven, hun passie en hun favoriete plek in deze stad. En het kopstuk van deze aflevering is... Nou, ik ben Peter Gielissen, 44 jaar, geboren op de Voetvrouwenschool, maar opgetogen in Maastricht, nog altijd in Maastricht gebleven. Ook een mandarijntje. Ik ben getrouwd met Andrea Arnold, we zijn 11 jaar getrouwd nu. De 11e van de 11e 2011 zijn we ook 11 jaar getrouwd. En we zijn ook allebei 4 keer 11 jaar geworden. Dus dat is alles met 11 te maken. Ik heb een passie voor muziek. En die passie voor muziek heb ik erg van mijn pap metgekregen. Mijn pap was in de jaren 60, 70, 80 en 90 muzikant. In de jaren 60 is hij beroepsmuzikant geweest. En de oude onder ons kunnen zich hem wel rappelleren. Dat was Jean Gielissen bij de Sharons gespeeld, Opus, de Climax, de Typhoons. En dat waren de bands in de jaren 60. En ja, dat zit ook in mijn bloed. Alleen, ik heb die kans voorbij laten gaan. Maar de passie voor muziek is altijd gebleven en bleef ook in mijn bloed zitten. En ja, muziek luisteren is ook een van mijn grootste hobby's erbij geworden. Van operette tot hardrock, alles wat er tussenin zit, dat boeit me wel, ja. Heerlijk hè, zo'n muziek. Je kunt zich alles van de dag geworden. Dat is een fantastisch vergeten. Dan kun je nu de hele middag nog blijven luisteren. Vastenavond ben ik geboren. 1982, 83 ging ik voor het eerst alleen op stap. Met Roger Villeva. Hier op zijn trombone en ik op mijn bel. En ze trokken van achter elk set de harmonieken aan en dat was gewoon een erg goed feest. We waren nog niet weg te slepen daar uit de stad. En ja, sinds die tijd, van 83 af, heb ik in een ene carnaval mee overgeslagen. En ja, weer of geen weer, sneeuw, regen, wind, maakt me niks uit. Dus als het zoiets is, dan ben ik niet meer te houden. Dan begint het beloor te kriebelen. Dan begint mijn been te trillen. En ja, dan moet ik gewoon de stad in. Dan houden ze mij niet tegen. 2011, het schoonste jaar wat me overkomen is. De 11e van de 11e zijn we 11 jaar getrouwd. Daarbij zijn we nog 4 keer 11 geworden. En dat is het jaar waar ik ook als vastenavondvierder van het jaar ben gekozen. En dat is een moment, dat vergeet ze niet, daar ben ze heel trots op. En dat draagt ze gans leven met. De verwacht het niet, de geest gewoon even van uit. Overkomt zich, maar als het overkomt, ja, dan ben je zo blij wie je kind. Dat is zo het schoonste wat in de vastenavondvierder kind krijgen, eigenlijk, kan overkomen. Dat of een slee. Nee. Het is echt een schielen. Zo hebben ze mij ontdekt. En zo ben ik dus eigenlijk ook vastenavondvierder van Maastricht geworden. Door gewoon in deze kleedage in mijn rol door de stad te lopen. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Want carnaval vieren, dat is toch eigenlijk van zondag 12 tot dinsdagavond 12 uur. En dat is ook sloes voor mij, want dan hebben we een piep leeg wel. Nou, die creatie is eigenlijk, dat is even zelf gekomen. Begin 2000 ongeveer had ik op het werk een bak met allemaal cameramodules liggen. En ja, die stond eigenlijk daar veel weggegoed te worden. En ja goed, dan ben ik dan gaan rammelen. Dan ben ik van een paar modules heb ik eens eerder gemaakt. En toen kwam eigenlijk het idee van vooruit, een camera, monitor. Misschien kan je dat eens met carnaval met doen. En ja, zo is dat eigenlijk in de jaren is dat steeds gegroeid, groter geworden. Eerst had ze gewoon een camera met geen beeld, dus gewoon een foto. Dan komt wel beeld. Maar dan zie ik de batterij er een uur op. En ja, nu kan ik dus eigenlijk een ganse avond rondlopen. 8 tot 10 uur met één batterij. En ik neem me dan nog op.
Je kunt lui interviewen. En dat interview dat neem ik dan op USB op. En dat kun je dan op YouTube zetten. Dat zag je tegen die 200 anderen hoor. Wat blieft? Dat zag je tegen die 200 anderen hoor. Nee, ik ben het echt. En dat zijn dus die momenten die het zo leuk maken. Ja, de krijg de dramatische levensverhalen tot de grootste flauwekul krijg je gewoon veel in de camera. En dat is ook het schoenen ervan. De helft lui ergens in de spiegel voor. En die spiegel zien ze zelf. Want ze lopen naar ze toe. Ze zien zich op het beeldscherm. En dan krijgen ze dus de fantastische reacties. Maar ze weten eigenlijk niet tot dat live is. Want ja, ze denken nog altijd van wie kent dat? En zo gaat het allemaal. En op een gegeven moment dan hebben ze door. En dan is ze al een tijdje bezig. En dan hebben ze de leukste momenten, krijgen ze dan. Vastenavondsvierder 2011. Dat is het schoonste wat een vastenavondsvierder kan overkomen. De bus niet op zoek naar. Dat overkomt zich. Want de bus gewoon, de vastenavond vieren. En de vervels in de picture bij de Tempeliers of de commissie daarvan. En die houden dingen in de gaten. Dat weten ze eigenlijk zelf niet door. En nu is een hele lange tijd, zuur ze niks, huur ze niks. En zo'n paar weken voor tot het uitroepen dat echt daar is, dan krijg je een telefoon van het Tempeliersgezelschap met een smoesje van, goh, we zijn die tegengekomen met vastenavond. En vond er ook wel een leuke kledij. En vervolgens kijken of we gaat met vastenavond activiteiten daarmee kunnen doen. Eventueel met presentatie en aanwezigheid. En dan vragen ze of ze een keer mogen langskomen. Dan komen ze met 2 maanden. Maar niet in de gaten tot het ergens omgetig ding staan. Inderdaad van, ja goed. Zowel hij gaat met presentatie doen of met omklein ervan. En dan vragen ze zich eigenlijk de hele tijd vragen zich uit. Van wat ze eigenlijk is, wat ze eigenlijk is, wie ze is, wie langs het perkjes knupt, wie zich carnavals, vastenavond viert. En alles eromheen. En als ze dan genoeg te weten zien gekomen, dan brengen ze het voortreffelijk nooit naar voren. Sint-Pietersberg, Sint-Pietersberg. Nog een paar jaartjes en dan is ze er niet meer. Sint-Pietersberg, Sint-Pietersberg. Dan is ze afgegraven door de industrie. Schoonste plekje, Sint-Pietersberg. En daar heb ik ook een hele goede band met. Want de bergen van mijn opa geërven. Mijn opa is daar onderaan geboren. Dat huisje aan de rechterkant van de weg. Daarna is hij naar voortgegaan. Daar heeft er een tijdje gewoon in de jaren 30. En toen is hij helemaal bovenop de berg gewoond. En daar heeft hij tot 8 jaar geleden gewoond. En we kwamen elk weekend, zaterdag, zondag, 20 jaar lang ben ik gekomen. Misschien wel langer. Maar ik ken de berg eigenlijk van voor tot achter, van elk leukste dan de grotten. Heb ik wel een keer gezien en dat was het schoenen ervan. Je kunt het bijna gans Maastricht zien. Van Wolder aan die kant tot Heugem aan die kant. En ik heb ook elk stadsdeel in de jaren 70, 80 en 90 zien opgroeien. Ik heb het Ceramiek gezien. Ik heb de Heeg gezien. Ik heb de veranderingen in de binnenstad gezien. Ja, dus is alles groeien. Dus is alles steeds groter worden. Mijn steeggevoel. Burgondische stad. En daar wordt ook Burgondisch geleefd. En dat zou ook overal terugkomen. En dat vindt zij op de berg. En geboortegeerd door een moorswie heeft de kanserij gehad van de Tempeliers naar Ampelberaad te benoemen tot vastenavondsvierder 2011, de heer Patrick Gielissen, ook bekend als de Shele Reporter. Met deze benoeming brengen de Tempeliers en het vastenavondsvierend volk een oprechte saluut aan de begeerste vastenavondsvierder, die met hart en ziel de vastenavond is toegewijd en daarom met recht een exempel van de Maastrichter geest genoemd mag worden. Op feit van grond waarvan het besluit tot deze benoeming wordt ingegeven, memoreren we
keren de volgende importante zaken. Allereerst, de goede liefde van de Maastrichter vastelavond, de heer Van Hoeshoed met mooie melk heeft ingekregen. En deze onmiskenbaar present stelde, beheer, koelijk 2 euro hoog, verkleind als kluntje, zijn een entree maakte in de Maastrichter vastelavond. Deze lensverschijnt zichzelf in een directe uitzending kan bekijken. Ondertussen anderen via YouTube dit kleurrijk en kolderijk beeldmateriaal kunnen genieten. En tot slot. Maastricht, de 19 februari van het jaar 2000 plus 11 plus 1. Voor de kanselarij al. Luc Schoenhoed, secretaris-generaal, Henk de Jong.